dan vanzelf wel. Als ze maar op tijd zijn voor de kinderen, vind je niet? Nou, de wieken gaan draaien, Sinterklaas, dus lang zal het niet meer duren. Jazeker, kunnen we gaan. Oh. Wauw. Oh, het slaat net mooi op. Kijk, ja. Sinterklaas is gaaf. Hoe hoog moet je normaal vliegen? 500 voet, 50 meter. Vliegen nu 200 km/h, hè? Nee.
Sinterklaas? Ja, ik zie ze. Ja, leuk, zouden ze er allemaal zijn? Zo, Weet je ooit nu zal zingen, Sinterklaas? ja, ik hoor ze. Spannend hoor. Alle mutsen op. Alle hoedjes gaan in de lucht. Wacht er nog even. Wacht er nog even. Ik doe even de boven uit. Jij geeft wel aan op het mat. Even goed, Sinterklaas. Ja. Daar is goed gekomen. Ja, Sinterklaas, succes. Geweldig, dankjewel jongen, dankjewel. Mag ik er voorzichtig uitstappen? Wij wel Sinterklaas. Ben jij het? Heb je niet af Sinterklaas? Nee. Dus lig ik lang uit, wou je zeggen. Wat Sinterklaas? Oké, geweldig. Ja, ze blijven nog staan hoor. Wat een enthousiast. Edenstad.nl. Ja, Heeft u een goede vlucht gemaakt? ik heb een geweldige vlucht gehad. U was super rapport hier. Ja, maar goed, dankzij Jurgen van Heli Air zijn we hier toch tijdig aangekomen. Heel blij mee. Gelukkig maar. En Ah, ze waren geniet nog wel het. bang dat u op een koe zou komen, Ja, Sinterklaas. nou ja, hier zijn gelukkig geen koeien, hè. En nu gaat u naar de kern toe? En nu gaan we naar de kern. Nou, mooie ochtend, Sinterklaas. Ja, tuurlijk, tuurlijk. Kom jongens, kom er gezellig bij. Sinterklaas, mag ik u meenemen? Ja, even, moeten nog even op de foto. even op de foto natuurlijk allemaal. Jongen, wat een geweldige ontvangst. Dank je wel al. Sint, kunt u nog eventjes... Mag u nog een politiekaart hebben? Mag u erdoor?
Helaas kunt u nog eventjes de puntjes van één stad in